Deze plaat afval. Naar. De verfjes had ik ook over. En de muurvuller. Die had ik ook over. Dus het is van afval naar een kunstwerk. Voor Luc. En ik heb hem echt met liefde gemaakt. Het was zo ontzettend leuk om te doen. Het was de eerste keer dat ik zoiets maakte. Dus ik vond het best spannend. Binnenkort is Emily ook jarig. En die wil hartjes en prinsessen en bloemen en vlinders. Dus daar kan ik helemaal op losgaan. Ja, welke kleur? Zonder dat ik een voorbeeld moet gebruiken. Dus dat is ook wel eens leuk. Verjaardag deze. Dit is natuurlijk een beetje namaken. Die painting. En jij bent voor wie ben jij wat uitmaken? Wauw, dit wordt echt mooi. Dit is echt super leuk, Luc. Goed gedaan. Ik was nu met Chase bezig, hè, Luc? En zonder kleur lijken die twee best wel veel op elkaar eigenlijk. Maar nu wordt het wat duidelijker. Zo. Kijk. Nu ga je echt verschil zien. Ik heb nog wel meer spul nodig voor een halsband te maken. En ik wil de tekst nog daarna maken. De pup tekst. Tek met een tegen AG. Nou, het is wel echt super cool. Dus voor het eerst dat ik zoiets doe. Het is ver aan jou. Het is ver van mij? Ja. En bij jou? Ook. Oh, ik zeg jouw mama zeggen. Nee, niet expres doen. Nee, Luc, dat vind ik niet leuk. Zo, kijk, dit moet ook. Ja, ik wil niet dat mijn blauw weer bruin wordt. Dus het is best wel soms een precisiewerkje. Ik moet aan de kwestie hebben hiervoor. Hè? Zo. Tada. En dan hier. Het is wel moeilijk verven. Kijk, hier langs die randjes. Valt niet helemaal mee nog. Oh, oh Lucky. Ik liet het alles onder. Het maakt niet uit, zegt Luc. Ja. Het maakt gewoon niet uit. En ik zeg, het maakt wel uit. Maakt niet uit. Luc zegt dan. Ik zeg, het maakt wel uit. En wat zegt Luc dan? Maakt niet uit. Oh, Lucky toch. Ik moet zeggen, oh Lucky toch. Die Lucky is bijna jarig en dan gaat mama huilen. Toch? Nee. Mama gaat zo hard. Dat hadden wij niet afgesproken. Ja, het is makkelijk als je wacht het droog is en dan veeg je het weer schoon. Maar ja, nu niet. Nu maak ik het alleen maar erger. Oh. Ik wil dat ik toch nog een beetje donker maken je. Dus dat scheelt. Het is helemaal af. Ja, voor wie? Nee, ik denk alleen voor jou. Oh, zo liefie. Leuk, maar die plaat hout, dat is afval. Die muurvullen had ik over. Dit was niet deze hoor, het was een andere, maar die had ik nog over. En deze verfjes heb ik over van die nummerverven. Dus ik maak nu eigenlijk van afval kunst. Wat? Wat? Zat mama van afval? Ben ik klaar? Kunst, maar ben je klaar? Ja. Wauw. Dat is echt heel mooi, Lucky. Echt je best gedaan, zie ik. Ja. Ja, ik vind het zo mooi. Weet je wat het wel lijkt? Wat is het volgens jou? Wat is het? Wat heb je gemaakt? Een clown. Een clown. Ja, dat zie ik er wel in. Alleen zijn rode neus is een beetje uitgelopen. Kan je dit? Trekken? Nou, kijk maar uit met jouw vervantjes. Pietopie.
doen? Nee, laat maar zitten. Mama gaat dadelijk ook kijken. Mama, nu even Chase verven, oké? Want dan moet twee dagen klaar zijn. Moet klikken. Wie, want dan ben je jarig. Dus dat moet wel op tijd klaar zijn voor je verjaardag, hè? Toch? Nee? Oh. Oh, dat scheelt weer, hoef ik niet aan te staan. Ja. Nee. Ik heb ook gedaan. Wat heb jij gedaan? Ik vertrouw je voor een meter. Soko, patje, patje, soko. Vierde. Dat is toch een stom nummer. Vind je dat een leuk liedje? Die soko, patje, patje, soko, vierde. Kijk, ik moet zijn neus nog gaan doen, want die ging ik heel snel verven. En toen was die ingezakt. Wat ben je aan het doen? Oh nee, dat gaat niet, schat. Dat gaat niet, liefje. Dus ik wil nog een nieuwe neus en een halsband en dierenwandjes. En ik dacht later, ik vind het eigenlijk leuker als het pootje een beetje bol loopt en dan die nageltjes. Maar ik weet niet of ik dan nog genoeg van die over heb. En het is andere dan de andere. Dus ik weet niet of het lukt. No.
Met de Chevrolet Cabrio rijden wij langs de zee. In de auto is het een groot feest, een avontuur om nooit te vergeten. Het zijn herinneringen voor het leven, de hond geniet mee. De kinderen dansen zo blij in het mooie Italië. Voelt iedereen zich zo vrij. La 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 la, wij gaan naar Italië. Wat een lekkernij. Wandelen langs de olijfbomen. De kinderen huppelen erbij. De hond rent door het veld. Wij voelen ons zo vrij. La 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 la, wij gaan naar Italië. De zon, de azuur, het blauwe zee. IJsjes eten, wat een fijne tijd. Ciao is house, alleen is de zon. Liefde is amore, viaccio, dat is ijs. La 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 la, we gaan naar Italië. Wij ontmoeten nieuwe vrienden. In heel veel talen. 'S Avonds aan het kampvuur, onder de sterrenmuziek erbij. Daar hoor je te voelen. Het is een magisch moment, dat maakt onze reis compleet. De tijd gaat zo snel voorbij, stop maar even stil. Nu zit Italië in ons hart. La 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 la, wij gaan naar Italië. De zon, de azuur, blauwe zee. IJsjes eten, wat een fijne tijd. Ciao is house, alleen is de zon. Liefde is amore, viaccio, dat is ijs. La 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 la, we gaan naar Italië. Wij ontmoeten nieuwe vrienden. Kleine baby meisje, dankzij jou ben ik die dat bij het hart willen zijn. Dankzij jou ben ik mama, je hoort voor altijd bij mij. We zijn nu een gezin, ik heb je en ik heb je ook zo lief. Jij bent de allerliefste, mijn kleine hartendief. En als je later groter bent, en je bent een mooie vrouw. Ook dan moet je weten, dat ik zielstil van je hou. Stop de tijd maar. Mijn kleine hartendief. En als je later voelt.
kijk er zo naar uit, mijn geweldige voor mij. Alle avonturen die we nog zullen beleven. Licht en liefde die nog mag ontvangen en mag geven.